Hoi, ik ben het, Jip. Vandaag ben ik eigenlijk een herder. En dat kan je aan een heleboel dingen zien. Je kunt een herder herkennen aan zijn staf. Een herderstaf. Maar een herder heeft ook een wapen. Een slinger. Daarmee kan hij stenen wegslingeren. En mijn schaapjes herkennen me aan mijn stem. Als je thuis meedoet met de verhalen van Bijbel Basics, zul je horen wat herder David uithaalt met zijn slinger. En vandaag in de kerkdienst hoor je in de lezing van het Oude Testament over Mozes en die heeft zo'n staf. En in de lezing van het Nieuwe Testament, daarin gaat het erom dat schaapjes hun eigen herder herkennen aan de stem. En dan weten ze dat het veilig is dat ze met hem mee kunnen gaan. Nou denk ik dat jullie herder Jip ook wel aan zijn stem kunnen herkennen. Doe even een spelletje, ja? Zometeen doen jullie je ogen dicht. En dan doe ik... Klop, klop, wie ben ik? Soort tik, tik, wie ben ik? Maar dan klop ik aan de deur. En dan luisteren jullie heel goed of het mijn stem is of niet. Oké? Ogen dicht. Hallo, herder Jip hier. En, konden jullie het horen dat ik het was? Jawel hè, ik had mijn stem maar een heel klein beetje veranderd. Misschien kan je dat thuis ook wel spelen. Soort tik, tik, wie ben ik? Maar dan doe je klop, klop, dit is de herder. Goed idee? Yippie!